We waren net film gaan kijken en ja, we hebben waarschijnlijk een half uur gemist van de video, van de film. Wacht. Guys, ik zit hier. Goedemorgen guys, het is nu 7:45. Het is mega vroeg. Oh my god, ik ben het niet meer gewend. Maar vandaag heb ik echt een super drukke dag. En jullie wouden graag een day in my life zien. Zo ja, ik ga jullie vandaag meenemen met mijn dag. Ik ga nu naar beneden. Ik ga ontbijten. Ik ga koffie drinken. Zo, vergeet zeker niet te abonneren als je nieuw bent op mijn kanaal. En dan zou ik zeggen, without further ado, let's get started. 1, 2, 3. My darling, I love you, I love you, I love you, I love you, I love you. Zo guys, ik ben helemaal aangekleed en ik zie er nog steeds niet uit. Ik zie er echt uit alsof er 20 vrachtwagens over mij zijn gereden. Zo voel ik mij ook. Ik heb hier ook echt een muggenbeet. Dat stoort mij enorm hard. Maar ik ben nu rustig even mijn koffie aan het leeg drinken. Ik ga even zeggen waarvan mijn outfit is. Zo, allereerst heb ik een trui van Justin Bieber aan. Deze is van de H&M. Hieronder heb ik een topje aan van de Bershka. Dan mijn broek is van Shein. En mijn schoenen zijn van de Bershka. Ja, daar is mijn outfit van. Ik moet dus zo meteen naar een afspraak. Ik ga ook een oude vriend terugzien. Hij kijkt ook altijd naar mijn YouTube kanaal en altijd naar mijn video's. So, he's very supportive. Als jullie trouwens een soort van morning routine willen zien of zo van mij, laat dat dan weten in de comments en dan zal ik dat zeker doen voor jullie. Ik heb niet echt een vaste morning routine. Het hangt er gewoon een beetje vanaf van, heb ik plannen? Moet ik iets gaan doen? Moet ik vroeg opstaan? Kan ik uitslapen? Zo van die dingen. Maar als jullie dat willen zien, wat ik allemaal doe in de ochtend, let me know down below en dan zal ik dat zeker doen voor jullie. Zo, ik ben nu onderweg naar mijn eerste afspraak. Ik ga nu eigenlijk naar Sintra. Sintra is een school en gelukkig is dat maar 5 minuutjes wandelen van mij thuis. Maar daar moet ik dus eigenlijk model zijn voor een vriend van mij. Want hij studeert iets met haar. En hij gaat dus vandaag mijn haar wassen en brushen. Oh guys, ik ben net klaar bij de soort van kapper. Mijn vriend Ismaël heeft het echt super goed gedaan. Dat was dus voor zijn examen. I like it very much. Hij heeft het echt geweldig gedaan. As you can see, ik ben nu in mijn kamer. Wat ik nu eigenlijk ga doen is, ik ga een video opnemen met mijn echte camera. Want vorige week denk ik, of een paar dagen geleden, heb ik de nieuwe make-up aangekregen van Nika Tutorials, namelijk Nimia. Deze hier, ik heb de hele collectie gekocht, die is uitgekomen. En daar ga ik dus eigenlijk een testing out video van maken. Eigenlijk heb ik nu een beetje een spoiler gegeven wat de volgende video gaat zijn. Maar op zich maakt dat niet zo super veel uit. Also, ik ben even vergeten te zeggen dat ik eerst even eten ga maken. Want vorige week toen ik op de Meijer was samen met mijn vriendin, heb ik zo'n gratis goodiebag gekregen van een studentenbedrijf. Niet echt een bedrijf voor studenten, maar gewoon van studenten die voor een bedrijf werken. En daar heb ik dus gratis Aiki noodles van gekregen. Zo, die ga ik even klaarmaken en even opeten. Terwijl ik de nieuwe documentaire/film kijk van Justin Bieber. Want die heb ik nog niet gekeken en die is vrijdag uitgekomen. En echt waar, het is een schande dat ik die nog steeds niet heb uitgekeken. Maar ik heb het de laatste tijd zo druk dat ik er gewoon geen tijd voor had. Ik ga even mijn Aiki noodles maken. Daarna ga ik eten en de film kijken van Justin Bieber. En daarna ga ik de nieuwe video voor volgende week filmen. Again.
ben. Ik kom net terug van de dansschool en ik had eigenlijk geen tijd meer om te filmen, want ik was te laat vertrokken en ik moest naar Evie, want we gaan nu naar de cinema, maar we komen toch sowieso te laat. We gaan nu naar de Kinepolis en we gaan daar Venom kijken. So, yeah, excited! We zitten nu in een cafeetje, we gaan een cocktail drinken. We zijn Venom gaan kijken in de Kinepolis. We hebben eigenlijk een half uur gemist, maar dat terzijde was het eigenlijk een heel goede film. We waren echt een hele tijd geboeid en zo, toch Evie? Yes, het was very nice. Het was een hele goede film. So, daarna zijn we even iets gaan halen in de Burger King. Hollywood Café, jongen. It's a place to be, hè? Place to be, hè? Here. Place to be. Ja, bij de Kinepolis. In Deurne. Nee, Antwerpen. In Antwerpen. Er is zo geen Merksem. Zijn we niet in Merksem? Oh, schattenbol, we zijn al achter het Sportpaleis. Maar we zijn in Weinigem, hè? Hier is een KFC. We zijn niet in Weinigem. We zijn de Schaampoort. Guys, we zijn op de tram aan het wachten en ik heb even een dansje geleerd, een TikTok-dansje. Evie? Voor de helft, hè? Voor de helft. Vanaf het begin, hè? 1, 2, 1, 8, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 4, 5, 6, 7. Kijk, goed gedaan. Toppie. Zo, we zijn net aangekomen bij Evie thuis. Hoi. Oh, mijn haar. Met de stipjes gereden. Ja, we hebben met de bird stipjes... Nee, met de lime stipjes gereden. Mag ik even... Zie je? Dat fucking duur is. Dat is zo duur. Je kunt nog niet parkeren wanneer, waar je wilt ook niet. Zeg, alstublieft, hè. Wat is dat voor een service? Ja. Ik moet vervolgens een bird pakken, dat is wat ik ook. Voilà. Lesje geleerd. Again. Maar ik ga zo vertrekken naar huis. En dan zie ik jullie zo meteen. Bye. Ik ben net thuis. Het is nu ongeveer 2 uur 's nachts. Ik ga slapen, maar ik hoop dat jullie hebben genoten van mijn productieve dag in mijn leven. Ik heb echt superveel gedaan. Ik heb niet alles kunnen filmen, maar ik hoop dat jullie alles nog hebben genoten. Als het zo was, geef zeker een duimpje omhoog. En ja, vergeet zeker niet te abonneren als je nieuw bent. En dan zie ik jullie in de volgende video. Doei!